Singing Pilamaas wordt mede mogelijk gemaakt door Bakkerij Broekmans, Stadskappers, Douglas Spanningen, Larabel, Bier en Wijnhuis Spanningen, Doc 6 Theater, Tof Dames en Herenmode en het Jan Smeets Fonds. Welkom bij Singing Peel en Maas. Vorige week zagen we hoe de finalisten thuis verrast werden. Hallo! Je bent in de finale van Singing Peel en Maas. Mooi. Jullie zijn door naar de finale van Singing Peel en Maas. Christel en Frank. Angelique. Kom erbij. Wat een spanning. Je bent erbij. De 5e finalist van Singing Peel en Maas. Die had ik echt niet meer aan zien komen. Vandaag zien we hoe alle kandidaten zich voorbereiden op de volgende shows. Volgende week strijden 6 duo's namelijk voor het laatste finale ticket in de Sing-Off. Singing Peel en Maas. We beginnen in Beringen bij Manuela en Staf. In de eerste show beten zij het spits af. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. Nou, ik keek er wel positief tegenaan, want het was hartstikke gezellig. Het was zeer goed bezocht, vond ik tenminste. En ja, dat het dan voor ons dan iets minder afliep, maar dat mag ter zake. Maar het was hartstikke gezellig. Ik vond het een geslaagde show, eerlijk gezegd. Bye bye happiness, hello loneliness. I think I'm gonna cry. Bye bye love. Wij gaan Bye Bye Love zingen van de Everly Brothers. En ik moet zeggen dat dat best wel goed gaat. En Staf? Ja, Ja, dus weer tweestemmig, dus we gooien weer alles in de strijd. we gaan ervoor. Ja, absoluut. Ja. Bye bye happiness, hello loneliness. I think I'm gonna cry. Wat ik heel knap vind is dat jullie, want er zitten best wel wat dingetjes in qua wanneer je welk woord zingt. Sommige dingen gaan best wel snel, sommige dingen gaan wat langzamer op elkaar. En jullie zingen het echt precies hetzelfde, dus dat gaat heel goed. En ook die woorden een beetje van zacht naar hard zingen, zodat die wat steadier wordt. Dat gaat bij allebei ook heel erg goed. Ja, lastig. Ja, de tweestemmigheid is altijd lastig. En het is, voor mij is het vrij hoog. Ik moet vrij hoog zingen. Dus ik probeer er alles uit te halen. Dus ik hoop dat ik bij stem blijf. En natuurlijk steun krijg van Manuela. En dat krijg ik Dat zeer zeker. Dat zeker. En de regeltjes, ja, dan af en toe niet omdraaien. Nee, dat is nog dat is verbesselen. Ja. Ja. Hello emptiness, I feel like I could die. I beg my love goodbye. This thing called love, I just can't handle it. This thing called love, I must get around to it. I ain't ready. The crazy little thing called love. Ja, ik dacht eerst dat het veel spannender zou zijn. Maar misschien komt het omdat er heel weinig bekenden van mij op dat moment in de zaal zaten. Dus ik heb eigenlijk niet zozeer naar het publiek gekeken. En ja, ik vond het wel heel leuk. Ik vond het heel leuk, ook als de mensen meededen en zo, dan dacht je van, oh ja, kom maar, door. Ja. The crazy little thing called love. Ik vond het heel erg leuk, superleuk ook om met Marianne op het podium te staan. Dus ik heb er enorm van genoten en ik ben heel trots op. Ik vond het ook wel heel leuk, ondanks dat ik heel zenuwachtig was. En dan ben ik vaker zenuwachtig van de tekst. En dan ken ik nu de tekst en dan zitten we net in de auto en dan denk ik, oh shit, welk zinnetje kan. En dat heb ik daar ook op de bühne. Dus dat vind ik het moeilijkste. Ademnood, want de kans is groot dat ik krijg wat ik wil van jou. Mond op mond, we doen het nou. Ademnood, kan je nu maar door. Delen we de passie weer, of is dit de laatste keer voor jou? Wow.
Ja, we gaan Ademnood zingen van Linda, Roos en Jessica. Ja, we zijn wel met z'n tweeën, maar Linda, Roos en Jessica. Maar het knalt even goed, net zo hard als met z'n drieën, toch? Ja, dat sowieso. Ja. Vannacht was heftig, je krijgt van mij een dikke 10. Mij een dikke 10. Zing eens, meu. Je krijgt van mij een dikke 10. Je krijgt van mij een dikke 10. Ja, veel het verschil. Zing eens, mij. Mij. En dan meu. Mij. Wat is het verschil? Ei, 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 ei. Dus gewoon van de eu gaan we langzaam weer terug naar de ei. Maar het gevul van die eu moeten we even onthouden. Mij. Meu, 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 meu. Ik vind dat het zingen me wel een beetje goed afgaat. Misschien komt dat ook omdat het Nederlandse tekst is. En ja. Ik denk dat het inderdaad makkelijker is omdat het in het Nederlands is. Maar de valkuil is dan denk ik het tweestemmig zingen. Want ik vind het wel heel leuk om het tweestemmig te doen. Maar ik denk wel dat we nog even moeten oefenen dat we dan ook allebei onze eigen zanglijn blijven zingen. Ik denk dat dat het lastigste nu is. Hé, het gaat echt lekker. Jullie hebben in ieder geval geen ademnood. Dat is fijn, toch? Ja. Hé, en hebben jullie hier ook wel zo'n dansje bij als de vorige keer? Want daar ben ik ook wel benieuwd naar eigenlijk. Gaan jullie ons weer verrassen met een leuk dansje? We gaan jullie wel verrassen. Oh, spannend! Marion vroeg van, goh, ik heb wel het idee dat je er relaxed erbij staat. En toen zei ze inderdaad wel van, ja, maar ik weet wat me nu gaat komen. Ik weet wat ik kan verwachten en dat maakt het ook al wat leuker. Misschien dat we nu nog iets meer plezier kunnen hebben op het podium en dat de spanning er dan iets meer van af is. Ja, ja. Nog meer genieten, denk ik. Ja, dat klopt. Ik wist niet wat er ging gebeuren. Als ik al zag wat er achter gebeurde, dan denk ik, oh, en dan moeten wij nog ergens tussenin. Maar ja, dat vond ik, ja. Ademnood, geef je nu maar bloot. Delen we de passie weer, of wordt dit de laatste keer voor jou? Drawn together by the flame, we are just the same. Embrace the wind and fall into another time and space. Ja, het was echt super. Het was helemaal fantastisch. Het was echt gezellig met het groepje en later in de foyer was het nog gezelliger. Ja. Superleuke reacties gehad en ja, echt heel erg leuk. Any place, anywhere, anytime. Ja, ik vond het echt super goed gaan. En ik denk, hoe zenuwachtig we in het begin waren, des te trotser kwamen we eruit. Want ja, het was gewoon super leuk en we kwamen echt vol energie. I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be left from the fight. Wij gaan nu Holding Out for a Hero van Bonnie Tyler zingen. Ja. Ja. Een leuk liedje, vlot liedje. Ja. Ja. Ik heb er weer zin in. Probeer eens. I need a hero. Moet je nou? Dit is. I need a hero. Hey. Ja, dat is vet. Weet je wel. Als we holding out for a hero till the end of the night. Ja. The night. Probeer eens. Probeer eens eventjes dat refreintje. I need a hero. Yeah. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh. Ja, het lastige denk ik aan dit nummer is dat er natuurlijk dat het goed moet lopen en dat je zelf een beetje moet sleutelen aan een einde maken. Dat er ook wel een stukje instrumentaal in zit. Maar daar hebben we wat leuks op bedacht. Ja, dus uiteindelijk een opgave, maar daar komen we samen wel uit. Ja, hopen we. Ja. En hem eventjes zuiver en welke tonen zien. En dat is allemaal helemaal perfect. Om het vervolgens wel los te laten en gewoon te knallen. Ja. Want alleen het liedje zich gigantisch veel. Ik hoop dat ik het deze keer iets minder spannend vind. Maar verder gewoon, ja, we hebben er alsnog van genoten. Dus ik denk, ja, vooral gewoon zo door blijven gaan. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be sure and he's gotta be soon and he's gotta be larger than life.
kijken we terug op de eerste show? Ja, ik vond het echt een hele ervaring. Ik vond het ook wel echt heel gezellig. Chic. Heel chic, ja. Heel leuk om te doen voor zo'n groot publiek. En Frank? Ja, wel. Heel geweldig van met te maken. Ja? Good times never seem so good. Wat gaan we nu zingen? De Benjamin. De Benjamin van BZN. Maar er zijn ook heel veel jongeren die niet weten wie dat is. Maar dat zullen ze dan wel horen, denk ik. Ja. From Ohio to Japan, I drink of golden rooms, champagne and caviar, my own Rolls Royce. Oh, it's wonderful being a star. But now I tramp the roads throughout the land. Misschien een interactie met het publiek. En inderdaad misschien een beetje, ze zei iets meer bewegen, maar ja, dat zullen we zien. Ja. Ik hoop dat op dit nummer misschien beter swingt, ja. We hopen dat het publiek met uit, want dat is al... Bij een stukje wat hoger zien, werkt het vaak ook om bijvoorbeeld een beetje zo'n beweging naar voren te maken of zo. Want dat is een beweging die niet is om te dansen of om te entertainen, maar wat helpt. Oh, de Benjamin, wat die dingetjes. Ja, precies. Dat is juist alleen maar leuk. Dan is het meer functioneel in plaats van dat het een heel dansje wordt. Want daar zouden we ook niet blij mee maken. I'm the Benjamin, playing what I can. Diddy-diddy-dum. You hear the drum of the Benjamin. I try to be a famous guitar man. Misschien is het wel leuk om iets van iets te doen of zo. Ik ben gewoon even aan mij denken, hè? Of champagne, of weet ik. Ja, whatever. Maar dat is misschien wel leuk. I dreamed of golden rooms. Dat je een beetje zo'n, wow, wat al dit. Dat je toch echt gaat zoeken. Dan hoeft het niet helemaal into de pasjes en in de dingetjes. Ik vind het zo leuk dat iedereen er gewoon weer heel veel zin in heeft. En de sfeer in de groep is echt leuk. Iedereen die los van elkaar zegt, wat is dit een leuke groep. En dat vind ik echt, ja, dat was eigenlijk sowieso wel het belangrijkste. Maar ja, ik vind het toch wel fijn om nou een paar weken verder zijn en een paar weken samen geoefend hebben. Dat dat ook echt zo is ontstaan. En dat gaat ook iedereen helpen. Want als de sfeer goed is, dan komt het optreden dat alleen maar ten goede. Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als ze zachtjes tegen je praat. En ik denk dat het heel erg geslaagd was. Omdat, dat was straks de eerste keer. En we kwamen het podium op, de zaal in. En ik moet zeggen dat het goed ging. De zaal ging goed mee. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens door geweest. Ja, het was geweldig. Het opkomen was, dat was toch wel bibberen. Goh, maar als we echt eenmaal niet. aan het zingen waren, ja, dan ging het wel. En toen het voorbij was, ja, dat was wel een opluchting en dat het goed gegaan was. We gaan nu op een Limburgse tour. We zijn nu Nederlandstalig. We doen geen Engels, heb ik gezegd, want we kennen allebei maar heel a little bit English. Ja. Nee, we gaan nu een nummer zingen van Erwin van het Mercure, Reuzenraad. Reuzenraad, rijd maar door en laat mich zweven, want zo is het leven. Reuzenraad, kom rijd maar door. Hé, maar dat ging best wel lekker, toch? Nou, het begin ging een beetje moeilijk nog. Timing heb ik het dan over. Timing, Maar ik zou gewoon net al van tevoren vragen van, je moet me wel even helpen. Ja, doe dat ook gewoon lekker, hè? Want dat is alleen maar leuk. De vorige keer was dat ook heel leuk. Ja. En de zaal ging echt los, hè? Ja. Als Lucia een stukje gezongen heeft en wanneer ik dat in moet zetten. Dat blijft nog wel een beetje eventjes, dat we gaan moeten oefenen. Maar het gaat lukken, lukt gaat. Ja, dan doen we een foefje met de vinger. Oh, dat. Ja. Met de wijsvinger doen we het dan, foefje.
Dus dan, ja. En we gaan waarschijnlijk weer wat speciaals doen. Hè? Laatste keer hadden we confetti. En nu komen we met heel wat anders. We zeggen het tegen niemand. Zelfs omroep PNM krijgt het niet te horen. Dus even afwachten. En dan zo met in de zaal, nu van links naar rechts, hè? Ja, la, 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 ja. Ja, la, la, ja. Ja, la, la, la. Wij gaan knappen. We gaan ons bij Feestje. Ja, maak er weer een feestje van. Zin in. Komen er weer veel toeschouwers. Sowieso, hè? Ja, tuurlijk. Hier ook, want we zijn de laatste denk ik naar huis gegaan. Ja. Ik kreeg Oh, ja? geen bier meer, dus we moesten naar huis. Dat is een seintje. Ah yeah! Ja, de eerste show vond ik super leuk. Ik heb echt genoten van de avond. Een hele leuke groep. Het optreden met Nadine was ook heel erg leuk om te doen. Maar ik moet wel een klein beetje zeggen dat ik ook een beetje baalde, want we hebben dit beter gedaan. Dus dat was wel zo. Maar goed, ja, er zit een leercurve, zullen we maar zeggen. Feel like a woman. We gaan This Is Me van The Greatest Showman zingen. Dus dat is wel iets heel anders dan het vorige optreden. Wel een level hoger. Ja, ik denk het. Het is heel anders, het is veel rustiger. En de vorige keer met Nadine was het natuurlijk veel meer, hoe moet ik dat zeggen? Showy en wat meer country vibes en ook wat meer dansbaar. En nu lekker rustig. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me, look out, 'cause here I come. And I'm marching on to the beat I draw. Ik denk dat het lastig is dat de timing, dat wisselt best wel vaak. Dus of je meteen naar het couplet in moet zetten of dat er nog een maat extra tussen zit. En ook een beetje de opbouw, hoe we die het beste kunnen pakken. Ja, ik vind de timing in dit liedje het meest lastig. Ja, absoluut. Ja, weet je wat het is? Jullie zingen gewoon allebei heel erg goed. Ondanks dat jij degene bent met geen zangervaring, zeg maar, of weinig zangervaring, vind ik dat jullie het gewoon heel erg goed doen. En ik denk, dit programma is natuurlijk ergens, willen jullie misschien wel gewoon winnen. Maar ergens is het ook wel een uitdaging om zelfs ook voor de zangers en niet om die uitdaging in jouw eigen groei te zoeken. En dat is een beetje waar ik als ik jullie was gewoon over zou nadenken. Van, oké, gaan we voor safe en we vinden het leuk, we vinden het lekker om te zingen en en we zingen het tering goed. Of gaan we die uitdaging iets meer zoeken in het hoger zingen. Want ook met Man I Feel Like a Woman hebben we het ook gedaan. Ja, klopt. Dingetjes die in het begin dacht je van, oh man, wat is dat hoog. En dan veranderen we wat klankjes en werken we een beetje aan die technieken. En dan in één keer is het, daar zijn we. Klopt. Dus dat is het een beetje. Die andere is sowieso mooi. Deze vind ik ook mooi. Maar daar zit ook voor de zangers wat meer uitdaging. En dat is natuurlijk ook wel extra spannend. Want ja, goed, dat moet je willen of niet. Weet je? Dus dat. Ja, het is zeker een nieuwe uitdaging. Dus ik vind het vooral ook wel een beetje een persoonlijke uitdaging geworden. Zo van, dat je toch misschien net weer even een stapje kunt maken in het zingen. Neem ik Spanje als besluit, laat mijn schepen achter. Ga er stiekem tussenuit, vluchtweg naar een nieuw begin. Ik heb enorm genoten van het hele gebeuren. Vanaf het begin, de samenwerking met de andere deelnemers, de groep.
Ja, je merkte ook als je in de green room kwam, dat er zat gewoon een groep. En dat vond ik zo leuk. Maar ook wel heel mooi, want ik hou ook echt van zingen. Ik vind zingen gewoon echt leuk. En als het dan echt mooi klinkt samen, dan ben ik ook gewoon echt super tevreden. En dan krijg ik gewoon een extra boost. En die adrenaline die ging nog tot diep in de late uurtjes door, moet ik eerlijk zeggen. Jullie zijn er als enige doorgeplaatst naar de finale al, hè? Na het vorige optreden. Geeft dat nou dan meer druk bij jullie, of hoe zit dat? Ja, bij Wim niet. Wim is echt heel relaxed. Wim is relaxed, hè? Ik Ja, ben maar iets dat minder, is lekker, dat is fijn. Ik heb wel zoiets van, oh ja, dan heb je gewonnen en dan hoef je dus eigenlijk ook eventjes niks. Want dan, ja, je hoeft niet op Facebook reclame te maken en dat soort dingen. Dat is enerzijds natuurlijk super fijn, maar dan kun je ook wel, dat is ook een vorm van groeien. Maar ik hoorde jou net nog zeggen achter van, ja, maar de rest heeft dus eigenlijk nog een extra kans om zich even vast te laten horen. Dat is ook zo. Dus dat is eigenlijk ook wel een nadeel, hè? Ja, maar ja, goed. dat is Maar op zich, ja goed, we hebben natuurlijk wat reacties gehad. En, ja, voor mij was het eigenlijk al geslaagd toen we eigenlijk in het begin van die periode bij elkaar kwamen. En na 10 minuten zat er een groep. En dan denk ik van, en iedereen zat te genieten. En of je optreden nou ging of niet ging, of weet ik wat, of anders ging, maakte allemaal niet uit. Er zat een groep en die had plezier met elkaar en die gunden elkaar. En dat is eigenlijk mijn insteek waarom dat ik eraan begonnen ben. Want ik zeg, als we dat bereiken met Singing Pelemaas, dan is voor mij de hele zaak geslaagd. Wat niet vanzelfsprekend is. Zo Nee. is lang niet altijd dat klopt. meer vreugd. Ja. Ja, we gaan nu weer een rustig nummer doen. Het heet House of the Rising Sun. En we hebben daar natuurlijk weer een plat tintje aangegeven, een dialecttintje. En hebben het ook een beetje, we hebben ook Hel je dorp erin, nemen we erin mee. Dus dat is ook wel heel erg leuk. We komen allebei natuurlijk uit dorp en we vertegenwoordigen ook ons dorp. Dus hebben dat ook een beetje verweven in de tekst. Ja. Probeer eens. House of a rising sun. House of the rising sun. Ja, zo hoort het beter. Dan weer sun. Sun. Ja, precies. Dit is whoosh. Whoosh. Dat moeten we oefenen. Whoosh, ja. Whoosh, dit is. Oh, mother, tell your children not to do what I have done. Nou, of er lastige dingen in zitten. Ja, eigenlijk, het is eigenlijk een klassieker. En heel bekend. Dat is natuurlijk ook wel een valkuil misschien. Maar ja goed, op een gegeven moment vond ik de tekst die Paul ook aandroeg daarin, met het echte Heljes plat, dat vond ik toch heel erg goed. En ja, het is even goed een uitdaging, want je begint weer op nul en ik vind het ook prima. Ja! En ik heb meer echt leg je handen zo goed. Ja. Dit is helemaal zo uitblazen. En dan laten we langzaam die boeken vollopen. Ja. Gaat vanzelf. Komt-ie. Ik ga toch wat meer proberen te focussen op het publiek. En ja, ook wat Esther tegen ons zei van probeer te genieten. En niet te veel op te letten van hey, gaat dit wel goed, gaat dat wel goed. Want dat zat er toch wel een beetje in van oh ja, gaat het wel goed, weet je wel. Maar nu ook gewoon echt alleen maar vol te genieten van het moment. En, ja. Dus oordelen is wat ze makkeleggens. Kom together, ikzelfde stad. Yes, we were born. Een hele leuke ervaring. Ja, voor ons was het natuurlijk, we hadden maar een week om te oefenen in verband met de wissel. Ik moest in een week tijd heel veel dingen om in laten werken. En ook ja, kijken hoe ga ik dat doen, wat ga ik doen. Dus het is wel al snel schakelen. Kan ik gelukkig wel snel schakelen. We hebben wel iets van gemaakt wat er gewoon gemaakt is. Ja, het zij zo. Hè. Heb je genoten, Piet? Jawel, dat was een leuke nieuwe ervaring.
Dus, maar ook lastig, eerlijk gezegd tegen Geert. Met 1 oor dat alleen maar suist, niks hoort, is best moeilijk om het geluid en de muziek te volgen. Om het goede moment te kiezen om in te zetten. Dus dat blijft lastig. Timing was een dingetje hè, met het vorige optreden. En een paar keer vergeten doordat we zo in die timing zaten dat je vergat om in te zetten. Ook, heb je wel goed gemaakt met je dansmoves, hè? Daar hadden we het net even kort over. Afleiding van het probleem, hè? Maar nu komt er een nieuw nummer en die hebben jullie heel erg goed uitgekozen. Jullie gaan namelijk doen? Opzij. Precies, ja. Opzij. We hebben ongelooflijke haast. Ja, ik denk het tempo iets laag ligt voor mij, maar verder is het proberen waard. We moeten rennen, springen, vliegen, duiken, vallen, opstaan en weer doorgaan. We kunnen nu niet blijven, we kunnen nu niet langer blijven staan. Er komt de hele tijd wel hetzelfde stukje tekst terug, maar het wordt allemaal zo verschrikkelijk snel achter elkaar gezongen dat je af en toe echt op moet letten, ook op de muziek. Dat je niet te snel gaat, hè Piet? Ja. En goed eigenlijk op de muziek letten en de woorden goed proberen te spreken. En daarom is dus het muziek verstaan heel belangrijk, hè? Dat je precies goed kunt horen wanneer je wat in moet zetten. Dat is de uitdaging. Ja. Opzij, maar plaats. We hebben een ongelofelijke haast. Opzij, want wij zijn haast te laat. We hebben maar een paar minuten tijd. Jullie zijn een duo Ja. en maak daar gebruik van. Maak er hetzelfde als dat je bijvoorbeeld in een koor zingt. Dan zijn alle zangers individueel vaak helemaal niet zo solisten. Of die willen liever niet op de voorgrond. Of want ik vind het spannend om in te zetten. Maar juist probeer je dan op te trekken aan elkaar. Want je kan je ook een beetje verstoppen als je met z'n tweetjes zingt. Maar je kan juist ook daar, in plaats van verstoppen, juist van hier ben ik. Omdat het meer vertrouwen geeft. De tip was eigenlijk ook, laat die competitie los en doe het samen. Heb het leuk samen, trek je aan elkaar op. En ja, zo gauw als ze dat gaan doen, dan wordt alles beter. Dan wordt de timing beter, de inzetjes worden beter, de lol die ze uitstralen wordt leuk, beter. En de sfeer in de zaal en onze punten worden ook beter. We kunnen nu niet blijven, we kunnen nu niet langer blijven staan. Plaats. We hebben ongelofelijke haast. Opzij, maar wij zijn haast te laat. We hebben maar een paar minuten tijd. We proberen er ook weer een hele leuke show van te maken. Een stukje entertainment. Dus, Een beetje afleiden van het geluid. En neem me mee in je hart, zo op mijn pijn. Halve smart, ik ben dicht bij je. Blijf dicht bij je, zo ver weg. Het was een geweldig leuke ervaring en het was een geweldige leuke dag. We hebben heel veel plezier gehad samen. Ja. En het optreden ging goed, we hebben de tekst onthouden. Ik in ieder geval, jij ook. Maar voor mij was het iets lastiger, denk ik misschien. Nee, heel goed. Ja, heel erg leuk. Simone ook tevreden? Ja, zeker. Het was gewoon super gezellig. Ook Ja. de voorbereidingen daar naartoe. Maar vooral de dag zelf, ook dat de groep met elkaar zo klikte, was tof. Was echt super. Heel erg leuk. Ja. In the shadow, shallow. In the shadow, shallow. In the shadow, shallow. We'll fall from the shallow now. We hebben het ons iets moeilijker gemaakt. We gaan Shallow van Bradley Cooper en Lady Gaga zingen. Dus... Ja, ik weet niet of die per se heel moeilijker is, maar Dikke Simon vond ik ook wel moeilijk. Ja. Hij is anders, hij is heel anders. Uitgezocht. Ja. Ja. Hoe vinden jullie dit liedje om te gaan performen dadelijk? Een gewaagde keuze vond ik. Ja, maar Heel anders dan ik de ook. vorige. Ja, heel anders. Misschien ook wel, goed. Iets minder heftig qua uithalen dan voor mij. Ja, Dat, voor jou wel. Ja, voor mij Ja, wel. voor jou wel. Ja, voor jou niet, natuurlijk niet. Voor jou is dat natuurlijk ook gewoon lekker. Ja, toch? Klopt. Ik bedoel, Klopt. Laat een beetje uitdaging erin. Ja, precies. Ja. Probeer eens om bij dat refreintje
voor jou is het belangrijk om die tweede stemmetjes echt erin te gaan knallen. Dus je gaat die luisteren, herhalen. En nog een keer herhalen. Dat is nog vergeten. Piet de hele dag, ja. In a bed out to fear myself. I'm over the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash to the surface where it can hurt us. We're far from the shallow now. Het zingen begint net na de tel, dus dat is wel lastig. Er zijn meerdere factoren waar je rekening mee moet houden. Dus en het Engels zingen, en iets dieper zingen en net na de tel starten. Dus dat is Ja, en wel je begint alleen, dus dat is ook heel kwetsbaar. Ook spannend, dus ja. dat is ook Ja. wel extra spannend. Ja. Probeer met die stem is om een beetje naar die tonen toe te gaan. Doe eens ha. Ja, je mag echt wel een klein beetje zo er naartoe gaan, want anders moet je in één keer paam. Dat is bijvoorbeeld I'm over the. Of je doet I'm over the. Dat is een Ja, oké, verschilletje. ja. Doe ik ook. Ja. In the shallow, in the shallow. Ik hoop dat we weer net zo'n leuke dag hebben als de eerste show. Ja. En de tijd die er naartoe gaat. En, Ik hoop dat ik iets minder zenuwachtig ben. Ja, oké, dat wel. Maar ja, goed, hoort erbij. Een beetje gezonde spanning. Ik moest mij rustig houden in plaats van andersom. Ja. Far from the shallow now. En s'avonds later hoor ik na nog even en op bed. Raam weer op, ga de slapen en niemand was verroerd. Misting op het land. S'avonds later zong het hier in brand. Ja, ik denk toch wel met vol trots. Ja, hij is flink vooruit gegaan. Het ging echt super goed. Dus alleen maar positieve gedachten terugkijken, ja. Nou, super. Super om te horen eigenlijk. Hè. Hoe kijk ik terug? Ja, een leuke ervaring eigenlijk. Durven uit je comfortzone te komen. Hè. Dat kan ik iedereen wel aanraden. En dat is aardig gelukt. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walks 1,000 miles to fall down at your door. Well, I'm working. Wij gaan lopen. We gaan 500 kilometer lopen. Wij gaan I'm Gonna Be 500 Miles van de Proclaimers zingen. Ja. Dus we gaan inderdaad Wij gaan marsen. proberen niet te struikelen, maar ook niet over het zingen. Ja, het is een heel andere tekst, of een heel ander liedje. Er zit heel veel tekst in. Geen akoestisch stukje, dus het belooft wat. Geen tussenstuk, dus het belooft wat. Ik denk dan meteen aan How I Met Your Mother. Ik denk dat de gemiddelde Peel- en Maaskijker dat misschien niet kent. Maar Nee. Ja. Dus dat liedje zit in mijn hoofd en dan krijg ik meteen helemaal zin erin. Oké. Hoe gaan we dit fixen? Hoe gaan we dit doen, dit liedje? Waar lopen jullie tegenaan? Nou, waar lopen we tegenaan? De adem. Ik heb eigenlijk een zuurstoftank nodig. Om toch die 500 miles te kunnen lopen. Ja. When I wake up, well, I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, well, I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well, I know I'm gonna be the man who gets right next to you. Ik denk dat als je gaat vergelijken tussen het begin en nu, dat er toch wel een heel groot verschil in zit, ja. Ja, en ja, ik moet nou de Engelse taal me machtig maken eigenlijk, dus, maar daar zijn we hard mee bezig. Maar ja, het loopt lekker. Het loopt lekker. Laten we het daarop houden. Yeah, I know I'm gonna be. I'm gonna be. Probeer eens. I'm gonna be. I'm gonna be. Ja. Well, I go out. I know I'm gonna be. I'm gonna be. Dus hey. Ik gooi er even bij je kleur. Ja. Zo, moet even aanvullen. Dus ik ga
I'm gonna be. Probeer eens. I'm gonna be. I'm gonna be, En een hapje lucht dus. Oh ja. I'm gonna be. when I'm go out, yeah, I'm really gonna be, I know I'm gonna be, Ja! Waar kijken wij het meeste naar uit? Weer gewoon lol en plezier hebben, daar kijken we het meeste naar uit. De zaal op zijn kop zetten. Ja, dat proberen we zeker. We proberen iedereen ook van de stoel af te krijgen als het even lukt. Dus dat gaan we proberen. Als jij wil leren zingen om het voor jezelf gewoon leuker, als leuker te ervaren. Want als je ergens beter in wordt en goed in bent, dan wordt het automatisch ook leuker. En dan ga je wat meer oefenen en dan word je weer beter. En het is een soort van opwaartse spiraal wat dan alle wind in de zeilen mee heeft. En dat hoop ik dat iedereen dat stukje kan vinden. En dat is leuk, dus ja, iedereen kan zeker leren zingen, maar je moet even in die spiraal terechtkomen. Do you believe in love after love? I can feel something inside me say I really don't think you're strong enough, no. Ja, super, echt. Ik ben er echt wel trots op het resultaat. Ik ben er blij mee. Ik heb er eigenlijk verder niks op aan te merken. Ik ben er gewoon heel blij mee. En, precies. Super. En hij zei leef, alsof het je laatste dag is. Leef, alsof de morgen niet bestaat. Leef. Ja, het gaat wel. Het is wel lastig. Als je nummer zo hoort op de radio en denk je, oh, dat doe ik wel even. Maar dat valt toch wel tegen. En met name de coupletten. Ja, Cherise, goede zangeres, die schudt dat zo uit de mouw. De timing is van het nummer is gewoon... En ik vind het couplet dat ik alleen moet zingen toch echt wel lastig. En ook op het juiste moment beginnen, lastig. Leef gaan jullie zingen van André Hazes. Waar lopen jullie tegenaan? Tegen de timing. De timing een beetje. En ja, ik zit toch met mijn couplet, een heel couplet live kunnen zingen. En dan oefen je thuis met André Hazes op de achtergrond. Nou, dan heb je een houvast en dan gaat het helemaal goed. Maar als we alleen moeten doen, dan... André Hazes is er niet bij zaten. Nee, helaas. Nee. Hij kon niet. Nee, precies. Pak alles wat je kan en ga. Oh, nou ja. Probeer het. Ga. Dus niet te, maar nee. Ga. Komt goed. En dan ga daar maar mee oefenen. Want anders dan klinkt die samen even heel gek. Ja. Oké, ja. Dat is net even dat halfje wat hij even nodig heeft. Oké. Om binnen het akkoordje lekker te vallen. En die laatste refrein, dat wordt echt een beetje uitbundig. Doei. Ja, dus dat past wel. Ja. Zeker. Ja, wij dachten ook van, dan is het we waren net... een beetje aan het spelen en toen dachten we, misschien is dat dan net wat berekend inderdaad. Omdat hij dan, anders wordt hij misschien te eentonig of zo. Ja, maar leuk. Ik heb ook heel vaak dat ik dan met haar, als het kan, dan kijk ik haar aan van, nu moet je eigenlijk, dan probeer ik haar een beetje een steuntje te geven. Maar inderdaad, we hebben ook met Nienke gepraat en daar hebben we ook een beetje ons ezelbruggetjes vanaf gehaald. Tips gekregen, dus... Dan moet het gewoon lukken. We gaan er gewoon vanuit dat het lukt. Ja. Hij vertelde dat hij zich had gewerkt in het zweet. Geld verdiend als water, maar nooit echt had geleefd. Zijn vrouw was bij hem weg, voor een ander ingeruild. Af en toe gelachen, maar veel te veel gehuild. Ja, lol maken en hopen dat het allemaal goed lukt. En ja, ook fijn dat je familie in de zaal is. Want mijn moeder, 90 jaar, die komt ook. Ook voor haar is dat gewoon een leuke ervaring. En ik denk samen met Cherise, we maken er gewoon een mooie avond van. En ja, jammer dat het dan al voorbij is. Ja. Alsof het nooit echt af is, leef. Pak alles wat je kan en ga.
kijk heel erg uit om weer te zien wat ze... want nu is iedereen weer naar huis. En ze gaan weer repeteren samen en werken. En, dus ik ben er wel bij voor wat snelle tips. En we hebben een repetitiemomentje. Maar de vorige keer hebben ze me zo verrast met wat ze thuis nog met die tips hebben gedaan, zeg maar. En echt te gek. Dus daar heb ik heel veel zin in om dat weer terug te zien. Ja. Dat waren de kandidaten. Volgende week de sing-off. Wie gaat er als laatste paar door naar de finale? Singing Pelamaas wordt mede mogelijk gemaakt door Bakkerij Broekmans, Stadskappers, Douglas Spanningen, La Rebel, Bier en Wijnhuis Spanningen, Doc 6 Theater, Tof Dames en Herenmode en het Jan Smeets Fonds.